Vandaag zit ik hier met onkel Gerd Boyer. Dankzij dat we dit een beetje hier vertellen. Kan ik vragen hoe oud je bent? Ja, het is nu 89 geworden. 89 geworden, meest 90 jaar. Geen medwet. Ah ja. En hij heeft zeer veel met feitzucht te doen gehad. Maar trotzdem, bist u hier in Vernheim opgewassen? Nee, in Friesland. In Friesland? Ja. En daar? 21 jaar ben ik het eerste mal om Schakel gekomen. Wordt dat ook al met vrije arbeid? Ja. Dus die ouderen zum Beispiel? Nee, die hadden weinig vrije, maar de weer zijn die hadden meer vrije. So, du hast da endlich zur Schule gegangen oder was denkst du da für Arbeit? Ja, mich interessiert die Feierarbeit gekriegt, ja. Ich hatte bei uns am Dorf einen Pan gekriegt, ich habe hier früher mal an Seewen gewohnt. Der hatte ziemlich frei. Und bei denen durfte ich viel Zahlwahrscheinlich bestaan. Schlacht oder Schlachterieleiden und so Sachen. Dat ging die schijn? Dat ging niet schijn, ja. Heb ik moest slachten op een oud en nacht. En je weet dat vlees moest maar zo bij de slachterij zijn, ja. Want dat rent dan niet goed wil. Dan weet je wat zijn andere uitwacht als dat slacht en dat vlees gaan brengen. Ah, oké. Zo, daar in Friesland hast du endlich die Gewohnheit, dat du met Feischein krijgt. En daar weer niet de gelegenheden. En dan kwam hij om Chaco en hier had ik goed de gelegenheden. Ben ik er niet goed? Nee, mijn onkel en onvrij zijn in het Bloementhal. Oké. Viertelvrij wordt gezegd. Die moet krijgen, het je rijden 5 weken naar Kampen gedaan, jongen. En daar durf ik dan voetsmaat helpen. En op een terug was traf je over hem leven. En dan vroeg de over hem leven, dat niet last had bij hem te arbeiden. Hij wilde in Nederland hebben. En hij wist zoals een Casorina. En dat lijkt toe aan jou, ja. Dat voor mij dat niet bij hem. Oh, oké. Gewoon dat jullie een land kunnen, maar weer veel op Casorina, je ging naar wees, ja. En daar verkocht jij me krijgt een grote trop aan en nou, dat is ook wat het roemen was. En dan wat wil je alles? Ja, een tropero wat dat van je niet wilde. Die had weinig red als je dan vroeg. Over hem lag je niet eens last van materialen. Die had zei waarom niet. En dan Jana had vier, ik nam bloos mijn zoelerie en daar had ik met. Also wil je alles als, wat wordt dat, 200 kilometer af zijn? Ja, maar we konden niet, daar bij een familie konden we niet door, we willen zoeken. Je had het energie op de ganse reis, nee. Er wordt ook nog niet gevraagd. Ja. Maar door we politie voor mijn familie. Ja. En daardoor we niet zo bijjogen. Moest je rammen? Nee, dan blijven we door de Rindern. En dan de kattenwijken weer, de tropero, wat het kost. Oké. En dan hebben we voordat voorop gereden. Dan 19 jaar jong met een school wonen zullen. Die zullen ontvangen de school, dat is ontvangstjaar. En dan met hij moet zomaar, als hij daar bij een familie al zijn kunnen, maar hij moet dan voor het als reden. En de nu dat komen zij tot over hem leven met kattenwijken. En dan checkte hij daar met mijn en dan allemaal hadden naar de markt, je checkte dat woord. Dat is veel Nederlands het fijn. En dan nam dat me met we de aardjes, de kattenwijken beleid aan het toe. En dan nam dan de piet erin. En we voeren dan met een schap over een vlos, als een sjan, ja. Okay. Dan vangt de compagnie de wagen aan zak aan te maken. Die schoofde dan de machine tussen de kamin en ze waren een beetje aardjes. Ja, zo wieder hier gaan we dan nog geen was? Nee. Dan wat deed je dan van een instantie? Van een instantie maar ze wieder, ja. En je wist massa mannen de recht ook? Ja, die wisten dat je ja maar die jogt. Ah, oké. Jogt je aan ja, dat waren veel troperos wat dat jogen dat die, ja. Oké. Eenmaal weer met een tap, die had 400 erin, ja.
Maar door de ola door een koraal aan jou, door de koraaldistantie, kunnen de ola en alle twee aan jou, ja. Oh, oké, die hebben dan al beziehungen gehad dat man dan durft aan jou. Maar die hebben nog heel twee mij getroffen, die troppen. Die moet eerst een beetje onderwaarts gejocht en als wieder, dat weet ik niet. En die namen dan precies dan met, voor hoe lang die dat weer hebt? Nee, 23 dagen, ja. 23 dagen? Ja, ja, hebben veel regen gekregen. Als je dat, dus met de loem was dat ook een uur voor 10 van de Christijd. Daar woonden dan nog mensen, daar joegen we dan voorbij en daar kregen we dan al daarna de regen, de eerste regen, ja. En dan nog, ja, zeiden die mij op steden, hoe we bij de honderdje naar een boot, die moesten door zo'n boot even voor een piedrentje, ja. Alle, zoveel regen? Zoveel regen, ja. Had je dan een bagger of wagen met dat je met een karpa had? Nee. Wil je dan allemaal plötzlich laten, wat deed je dan? Een veel karpa hadden we, ja. Maar dat lijst je ook niet daar, ja. Ja, nou, en dat feit dat kleeft niet uit? Nee, dat helpt zich het heb wat erin. Ja. En wanneer dat eerst voor door je jeugd af, dan als dat kon maken, dan daaraan toch niet meer was. Oh, oké. Maar want de meeste tijd even goede matten, willen die dan helemaal fritten en... Ja, dat wou we aan, want de grote willen dan huilen we aan en laten de beide juist. Met ontvangen ramt eraan en dan jogen we dat weer, ja. Ja, dat als je meeste maand aan je wees. Ja. Zo, dan ga je door veel stanties en die er koraals ook gebruikt dan? Ja, ja. Ten nacht? Ja, die meest, te de nacht had je een stantie, ja. Oh, oké. Te wat achtens, ja, te de nacht. Dus eenmaal durven we niet aan, joh, is dat koraal water is weer, ja. Nee, dat werkt sowieso, de Rindern wel je liggen, ja, die wordt je niet zo moeten liggen. Maar dat wil niet slim, dus dat zijn een aardje. Dus de Rindern veel goed uitgeklukt had, die wat achter weer een meid. Goed, dan hast du een stoot op bij de leven geschaft en dan... Ja, dan als die middag holen komen, dan voer ik met naar Ascension. En dan weer een Nederlandse aanzij van Gerd. Ik heb altijd maar Gerd wat meer gezegd. Oké. Die wordt dan de Gia maken en wordt midden brengen. Mijn zuster woonde in Ascension, die wist hoe die woonde. En over hem blijven bereid dat allemaal tegen. En dan de eerste dag moest ik wel dat trek voor nog eens aardjes. En vandoor met een bos met Bergen naar zijn wal. Dan bracht ik hem de Gia, ja. En had de Gia, dan kon hij daar zoeken. Hij had dan onder die in de fans. Maar die durfde niet daar zoeken, ze niet de Gia had, ja. Dan durfde ze daar zoeken. En dat voer dan wel dat trek naar huis. Door was het gaan en vandoor voer dan wat trek met het vliegtuig in het zaken, ja. Oké. En dan hast du bij een bij de kolonie aangevangen? Ja, dan voer ik dan maar, als ik over een lui daar zie, dan voer ik dan naar Friesland weer en via bij een jaar aan thuis. Halp me een paar nog maar aan. En dan kom ik, en we hadden hier om zaken. En dan deed we een maand aan verstolen en dan weer nog maar, ja. Hier weer een hond aan wat op Valencia woont. Die had dus van Casada even noemen gebraadstipt zoals op Campolola. En dan hadden we hier een twee roeder met komereffen. Naar Oosten en Piedafje. En dan hebben ze tot 10.000 kilo op een klamp hadden. Dat deed ik tot aan een maand. Dan kom ik terug. Dan deed ik eens krijg 5 jaar in Philadelphia. Zeg ik hier van de Bergen. En dan nieuws je door een beetje en dan had ik een chap dan mijn naam gevraagd als ik arbeiden wilde. Als ik schreef, je weet je dat je verdient. En hij had weer zo van zijn hier al schade geleerd en dan meidde hij me. Dus en dat viel een arbeid dat hij naar Casada staat. Wie zei van als Paraguay kwam kon ik met Spanisch en daar feerde ik niet in Casada. En die marcación hadden, ja. En wat bedoelt dat, dat 4 uur zit je? Nou,
Tjetje auf der Kelnisvij? Ja, krijgt. Kelnisvij, dat heb je daar in tuin, ja. Ja. En dat tuin brandt maar 2, ja. Dan gaan we daar, ja. En dat 2 uitnemen, ja. So, du musst da endlich hinfahren und abpassen und checken, das ist ernst und das ist nicht ernst, so, das geeft uns mal terug. Ja, dat jou dat dan heb om koraal aan, ga je marcation, ja. Ja. En dan durf ik een stap, durf ik naar die rodeo en checken. Want dan wordt van andere rindermank weer dat het kolf signaleren kon van de chala weer, ja. Dan om koraal weer dan kloot, dat is aan het andere, dan wordt het nog een die dat partij voor ons, ja. En dan nam we dan huis, ja. Da wäre al nog veel Rinder? Ja, het eerste maal dan weer zeer veel, dan weer de 202 brengt op een boot daar stil. En dan weer hadden we 71 Rinder, wat we dat dan ruiten jogen. En die moest je dan ook terug? Dat jogen naar Koraland, ja. Dat we op Linda Vista, dat ze hingen staan zij. Oké. Dat hebben ze ook maar verenigd 16 achter zijn geweest. 16 had dat allemaal afgebieden. Oké. Maar nu ja, nam de cassade dat aan, ja. Maar dan als de 16 had dat onzielde, dan weer wordt dat land gebruikt, ja. Wie dat ook aangedraaid, dat van cassade naar aankwam ook, ja. En dan teruggenomen. Die bouwden dat ook aan, ze kon ook een oorbaardagsstraat, ja. Ze hebben het ook gedaan, maar niet veel meer. Ja. En dan? Als ik dan terugkwam van daar, dan weer Hans Isaac al was. En zei dat ik dan langer bleef van Hans Isaac in steden op Laguna. Oké. En zo dat ik daar de dispensatie was. En dan ging je dat Molina aanzielen. En die moest ook wel het feit opholen. Wat had je doen? Ja, de feit werd dan zat schaam, zat zeer wild. Weer het slinge schaam en dan wordt het zeer nood en dan schwammen de schaam. Dan hier de Rinders van Rietplanchen en dan aan de deel aan bossen. En dan komen dan uit zijn vijf mee omkomen. Dat wordt ook namelijk 3, dat je hem zag ook namelijk op te ringen. Ja. Ja. En dan je de Saha Laguna, het langste voet, dat we door weer ook warms. Ten 3 en 3. Dat wordt eigen venster voor Heita. 3 kilometer tuin wordt dat rammoeken. En dan dat je door bijna Jericho. Overluren daarna de doeren, weer dan overbedden. En die durven naar loten blijven niet in de groeten. Lagen dan versteerd dat de Rinder van buiten dat niet aan zijn konden. En die van binnen die konden aan op eieren zijn. Ja. Dan waren voordat we bijna hoorden, dan joegen de helpen. Dan leidden ze te koppelen, dat we koppelen en dan gezegd dat we Koraland te jogen. Zo zeer veel einzelne Rinder met een leidaas gekoppeld en dan teruggehaald. Ja, we hadden een ganse jaar dat die dan helpen. Dus dat wordt een beetje later, als die wordt dan helpen, bongen is dat heel klare ting dat zag we hier de Randolph voetswagen bakken aan de uit de jogen. En een die we allemaal banen, die hadden we niet meer aan rodeo. Die verschwond allemaal in type-yoga. Die slank, we moeten heel lood, ik met een ingang. Die zei dat door, weet dat hij dicht op bos. En dan zei hij, hij zal rechts en ik word links. En links komt weer mijn kort en ze bij de bos. En dan moeten we ze slingeren naar de nop en dan als je aan wie aan wordt, dan voer ik ook goed sluis. En dan, het zoeken die zal iedereen mee aan worden. En dan vervierde hij zijn rand op komen, maar dan slank hij weg naar hem, ja. En dan schooide ik hem ook naar een slangje, want die mogen we dan aan. En wie zei grote stoot en die mogen ze nu uit een leiders loom. Ja. Ergens wat die awesome hingen bij de leiders. Maar dat we een ganz uitje wie daar raken. En du hast 6 jaar dan door geschafft en dan siedelst du een Molina aan? Ja, dat werd ik ook maar 2 jaar.
So, Dann viel der Laguna war dann Kapatas und dann vermeide ich mit der war dann ist es wieder Trill waren, ja. okay, dann hast du aber da. Und dann wir ich da eingegangen und dann verstanden wir uns da. Dem Onkel Ernst, die Jungs, die hier auch groß geworden und dann schaute da nicht mehr gut haben bestanden sein. Und dann trag ich nur da ein. Dann wurde ich allein. Dann noch hier Lothar, dann hier ja Ernst ab und dann übernommen rein auf Worte, mit dem Tag ich da viel Jahre geschaut. Und da kommen wohl an, ich habe zur Arbeit gekommen. Dat we daar Charlie Dries, was is hier reingewoond. En dan, ik wil gewoon zo, maar mijn vrienden is wel, jong. En dan ging je dan doorheen, jong. Ja, dan die botel dan, maar wat dan, van ja, joh, die schoft, jong. Wo deed je dat je weer bevrijd en weer de vrouw allemaal met? De vrouw woonde op Laguna, wie woonde op Laguna. En van daar rijd je maar uit, jong. Oké. Maar de familie spelen door, jong. Oké. En nachher de 10 Jahre zur Schule, Philadelphia oder? Dan intussen wie we al terug van Canada, ja, dan wie we intussen mal in Canada gewesen. Oh. Dan gingen die op Philadelphia dan naar school. Wie lang ben je dan door? 2,5 jaar. En dan ben je op een dag in Holland, Canada, en dan trok het wat terug hier Nou ja, in dan weet je wat ook nog wat met, ja. En door wat vind je dan dat we de winter zeer koud, dat is schwierig. Gut, schön, wir haben schön spaziert und du bist einmal thuis, thuis, ja, früher ist inzwischen gestorben, ja. Al mehrere Jahre terug. Sind al 20 jaar tijd. 20 jaar. En de 22, dat nu 22 jaar, ja. Ah ja. En de 2 sterft, hè. Oké, ja. Ja, ik heb nog geen medicamenten. Nog geen medicamenten? Wow. Aber bloß von Scharkes gelebt, das hat das schlecht bewirkt. Als dat ja, maar we hebben veel jaar op Laguna, maar dat één jaar wordt gedronken wordt, één jaar een kluis houden, ja. Dat scheelde alles aan de Laguna en dan we dronken van dem Water, ja. Ja. Kann man viel sagen, was gut ist und was nicht gut ist. Ja. Bloß mit dem Hirn ist es schlecht. Ja. Dat hij dat abnehmen? Ja. Ja. Dan, Aber wenn die Raten Kron dann komme ich auch nicht mehr. Aber wenn ich nicht habe, dann kann ich das hier, ja.